snel even warm klimmen, net zoals de vorige week. En daarna als we een beetje warm zijn, gaan we naar de lange wand toe. Gaan we daar even klimmen. En daarna gaan we nog even wandelen. Ik ga eerst even controleren nadat jullie het allemaal vastgebonden hebben en zo. Hè? Weet je nog wat je roept als je boven komt? Ja. Blok. En wat doe je dan als je beneden staat? Naar achteren lopen en dan een blok oké. Nou, je strak trekken. En dan vraag je mij en dan ga ik helpen met laten zakken. Ik ben dubbele 8 knopen aan het maken. En dan moet je zo'n 8, die moet je volgen. Die is wel heel belangrijk, of net? Ja. Waarom? Als hij dan gewoon zit, dan zit hij niet zo super strak. En dan kan je gewoon losvallen. Omdat je je eigen gang kan gaan en je kan met je teamgenoten gewoon bespreken welke route je gaat doen. Ja, we hebben vandaag training gehad met het winnende team van het schoolkampioenschap van Friesland. Dus die mag naar de landelijke finale. En daar hebben we even een extra training mee gedaan, zodat ze goed voorbereid in de wedstrijd kunnen komen. Dan moeten we tegen andere scholen strijden. En dan moet je ook klimmen. Ja, er zitten wel echt een paar goede klimmers bij, ja. We zijn gewoon goed. Ja? Ja. Waarom? Ja, weet ik niet, wij zijn gewoon goed. Komt-ie. Jorik. Hoe gaat het? Goed. Is het net één? Nee. Waarom net? Nou, ik heb het al eens eerder gedaan. Een hoop kinderen die hebben eigenlijk helemaal geen angst. Die klimmen gewoon helemaal naar boven en dan is het gewoon, oh, het dak is er, ik kan niet verder. Terwijl je dan verbazend bij volwassenen eerder ziet dat mensen iets van, oeh, dit is hoog, ik vind het eng worden. En die kinderen die gaan gewoon roets. Wat ben je toch voor een klimmer? Ja, ik ben een goeie. Ja, En hoe kan dat? oefenen. Oefenen en gewoon doorgaan. Dat zijn de kloten, zo hebben ze die. En die zitten in een touw dat het van een fok, nee van het zeil. En dan om die het zeil omheen gaat, dat die dan makkelijker mee naar boven te wollen. Dat is de kloten. Maar ik zou daar een hele bak vol kloten. Ja, nou, er zit om dat touw om een mast. Hoeveel kloten zitten daar net om? Ik weet het net, 20? Och, heren. Wim, hoeveel kloten zitten er maar om blok? Voor elke raad wel 20 en er zitten misschien wel 15 raden om. Dus 15 x 20 kloten zitten er wel bij een scootje eromheen, om een meest. Dus 300. Ga in je scootje heeft heel wat kloten nodig. Dat daarop. En dan weer vroeger het gezegde, want dan kwamen die kloten, die kwamen van zo'n blok. En dan zitten die kloten van het blok, dan wordt het heer.
En daar komt het waar je maar de kloten voor het blok. Ja. Nog maar even zetten, ja. Het komt erop aan vandaag, maar. Ja, komt het erop aan? Ja. Dat maar weer te hard. Hoe oud ben je nou? Ik ben met mijn zoon jaren bezig. Nou, dat is een hele leeftijd. Dat, 27 ben ik, hè? dat is een hele leeftijd. Ja. En je zit er nog alle dagen in het hout. Ja. Ik ben alle dagen hier nog met de kloten bezig en de snijplankjes. En nu maak je dus een heel soort van het Scootsie-museum. Ja. De vrouw die zit in de huis en die zit puzzels op te lossen alle keren. Die doet de hele dag hoor niks als in een puzzel. En dat zit ik hier. Oh, oké. En Ja. als het net gaat. En nu heb je een opvolger. Nou, die mag het leren, want ja, het gaat voort. Het onthoudt. Ja, het onthoudt voort, het gaat voort, maar ik hoe het vroeger die enzovoort enzovoort. Nou, en dat maakt nou. Dat wil hem nou wel doen. En gaat dat goed? Dat gaat prima, dat gaat prima. Jan weet het, moeten wel even wat jeppen nadenken, maar het komt altijd wel weer boven de roer dat er het mij wel vertellen kan hoe het zit. Dus jouw opvolging is in goede handen? Ik hoop het. Ik hoop het.